Hardware Info TV wordt mede mogelijk gemaakt door eWent. Vandaag antwoord op jullie vragen over smartphones. Het is alweer de laatste vrijdag van deze kortste maand van het jaar en dus tijd voor kijkersvragen in Hardware Info Video. We vroegen jullie om kijkersvragen in te sturen over smartphones en daaraan werd massaal gehoor gegeven. In deze video behandelen we, zoals eigenlijk altijd, de meest interessante vragen die voor een grote doelgroep interessant zijn. Laten we beginnen met de eerste vraag en die komt van Turayon en die vraagt: behalve Nokia en enkele Xiaomi toestellen zijn er geen Android One toestellen op de markt. Waarom zijn er zo weinig en is Android One een gefaald concept? Nou, een gefaald concept, dat zou ik in eerste plaats zeker niet willen zeggen. Het heeft voordelen, het heeft nadelen. En nou, ja, natuurlijk, zeker bij Nokia, wat natuurlijk veel budgettoestellen verkoopt. Ja, is het een voordeel dat Android One snel wordt geüpdate, vaak lang wordt geüpdate ook. Dat zie je natuurlijk bij heel veel andere budgetmodellen niet. Maar ja, inderdaad, behalve Nokia, dat heeft er natuurlijk echt volop ingezet. Xiaomi, dat heeft dan een lijn van Android One. En Lenovo, Motorola heeft ook een lijn Android One toestellen. Ja, maar dat er niet heel veel fabrikanten zijn die doen, betekent natuurlijk niet dat het een gefaald concept is. Hè. Je zegt zelf ook al, ik weet een aantal mensen hier op de redactie ook die echt helemaal Android One fan zijn. Hmm. Bijvoorbeeld vanwege het feit dat je dus inderdaad niet allerlei bloatware krijgt meegeleverd. Maar ook vanwege het feit dat die updates, dat die er gewoon altijd als eerste zijn en elke maand op tijd. Dus ja, is het een gefaald concept? Ik vind dat lastig te zeggen, want het feit dat niet iedereen het doet, wil natuurlijk niet zeggen dat iets niet is aangeslagen en niet in een bepaalde behoefte voorziet. En daarnaast, je zou kunnen zeggen, kijk, er zijn ook fabrikanten die zeg maar de voordelen van Android One als het ware combineren ook met de voordelen van zeg maar hun eigen software, bijvoorbeeld OnePlus. Die hebben toch een relatief schone versie van Android, dus zonder al die bloatware en die extra software die je op toestellen van andere fabrikanten soms aantreft. Ja, wat je wellicht ook zelf zou kunnen zeggen, maar dat is misschien een beetje een stretch, is dat door de komst van Android One er zeg maar meer aandacht is of voor schone Androids en dat daardoor andere fabrikanten wellicht ook wat terughoudender zijn geworden in hun skins en in wat ze allemaal aan software meeleveren. Ja, je ziet dat die echt een stuk minder zwaar zijn geworden over de afgelopen jaren. En dat je dus toch tegelijkertijd een beetje een customized Android ervaring kunt hebben die toch niet de hele tijd aanloopt, zou je kunnen zeggen. Ja, op dus zelfs het duurste toestel met de snelste SoC. Precies, dus gefaald zou het niet willen noemen, maar het is inderdaad ook niet. Het heeft de markt niet overgenomen. Dat is absoluut waarheid. Dan Kisrum, die vraagt: wat vinden jullie van de trend dat smartphones steeds langer worden? Is het een zegen of een ergernis? Nou ja, dat is denk ik heel persoonlijk. Zeg jij maar, wat vind jij daarvan? Nou, ik ben zelf wel een fan van kleine smartphones. Ja, ik heb zelf ook vrij kleine handen. Dus dan kom je al snel met de grote smartphone in de knel. Dat die gewoon echt niet meer prettig te bedienen is. Ja. Nu is het wel zo dat, voor het gevoel in de hand maakt het eigenlijk vooral uit of een smartphone breed is in plaats van lang. Ja, dat ligt er een beetje aan. Ik heb zelf juist vrij grote handen, dus ik kan met grote smartphones vrij goed overweg. Maar bijvoorbeeld die Galaxy Z Flip, hè, die we hier onlangs hadden. Ja, die is uitgeklapt wel echt zo lang dat ik dan bijvoorbeeld niet met mijn duim bij de bovenkant kan. En tegelijkertijd met dezelfde greep ook de onderin beeld erbij kan. En dan moet je dus echt je hand gaan verpakken of met twee handen werken. Mm. Ja, op het moment dat het geval is, dan wordt het wel vervelend wat mij betreft. Ja, of gebruik maken van die softwarevoorziening die ze daarin hebben. Hè. Dat je het scherm als het ware een stukje naar onder kunt schuiven om in de buurt van je duim. De vraag is of dat natuurlijk helemaal het idee is van zo'n groot en lang scherm. Maar dat is inderdaad wel een oplossing. Maar ja, wat mij betreft niet zo erg mooi. Ik zou zeggen dat het steeds langer wordt dat geen zegen is. Ja, nee, precies. Als je nu kijkt naar een high-end is nu 6,4 inch op 20 staat op 9 of 19 staat op 9 gebruikelijk. Ja, wat mij betreft moet het ook niet groter of langer meer worden. Nee, precies. Dan SD Starter, die vraagt: wanneer gaat de echte universele standaard oplaadkabel komen? Ook gezien het feit dat de EU dat graag wil. Nou, je ziet eigenlijk dat smartphonefabrikanten steeds meer al naar een soort standaard aan het heen bewegen zijn. Ik bedoel, bijna iedereen heeft nu een USB-C aansluiting. Ja, behalve Apple natuurlijk met zijn Lightning. Ja, precies. En waarvan al jarenlang, ik zat nog even terug te kijken hoe lang er al wordt gesuggereerd dat Apple bij de volgende iPhone toch echt ook USB-C gaat doen. Nou, dat zien we eigenlijk al vanaf begin 2018. Tot op heden hebben ze die stap in ieder geval nog niet gemaakt. We zien op andere producten wel dat ze USB-C omarmen. Dus wellicht dat het ooit ook nog eens gaat gebeuren bij Apple. Maar ik durf mijn handen er in ieder geval niet voor in het vuur te steken wanneer dat zal zijn. Misschien dit jaar, maar ja, dat zeggen we volgend jaar dus weer. Dat roepen we dus al 3 jaar inmiddels bijna. Dus ja, wat dat betreft, wat je zegt, de rest is eigenlijk, behalve echt hele goedkope smartphones op dit moment, is eigenlijk alles om naar USB-C, voor zover ik weet. Ja, nee, inderdaad. Hele goedkope hebben soms nog micro-USB dan. Een beetje de voorgaande aansluiting. Die hadden nog ergens een bak met goedkope connectors liggen. Ja,
Ja. Dus we zien de markt wel echt die kant op gaan. Maar wanneer die helemaal om is, is eigenlijk gewoon lastig te zeggen. Of de EU het nou wil of niet. Ja, precies. Dan nog een vraag over connectors. Veenstra die zegt namelijk, mij is opgevallen dat de levensduur van de fysieke connector voor de oplaadkabel van de smartphone, dat die dikwijls korter is dan die van de smartphone zelf. Zijn er ontwikkelingen gaande om ook de connectors een langere levensduur te geven? Dus om die connectors beter te maken. Hm. Ik zou eigenlijk zeggen, dat is al een stuk beter dan het vroeger was. Ja, op dat vlak is eigenlijk USB-C ook weer een stap voorwaarts ten opzichte van micro-USB. Wat op zijn beurt weer een stap voorwaarts was ten opzichte van mini-USB. Wat je dus soms ook ziet op een hele oude MP3-speler dan. Ja, zie je nog ergens in een echt in een oude doos, ja precies. Ja, maar dan zie je dus ook dat micro-USB was duurzamer dan mini-USB. En op zijn beurt is USB-C dus weer duurzamer dan micro-USB in het gebruik. Ja, toen USB-C voor het eerst kwam, dacht ik van, we krijgen nu ineens een grotere stekker dan we gewend waren. Dat is niet prettig, maar ten eerste is die natuurlijk draaibaar, wat sowieso prettig is en wat ook de levensduur verbetert. Want je zit niet te pielen dat je hem per ongeluk verkeerd om erin probeert te steken, waarmee je je poort eventueel kan beschadigen. Maar het is ook echt gewoon een stevigere connector. Ja. Het breekt minder snel af. En het hangt uiteraard wel af van hoe die connector dan weer binnen in de telefoon vastzit. Hoe stevig dat is. Ik bedoel, daar kan je aan de buitenkant niks over zeggen. En dat verschilt per fabrikant. Maar wat mij betreft is USB-C echt een stap in de goede richting. Ja, het glas is meer dan half vol, zou je kunnen zeggen. Ja, en dan een aantal vragen die we kregen over 5G. De eerste vraag die kwam van Nairo777 en die vraagt, ik begrijp dat 5G kan worden ingezet bij bijvoorbeeld zelfrijdende auto's die met elkaar communiceren. Maar is 5G echt nodig voor smartphones? De range is meestal toch te kort. Dan kunnen we het straks even gaan hebben over verschillende smaken van 5G. Maar als we het hebben inderdaad over ultra-wideband, dan hebben we het inderdaad over hele kleine cellen. Maar wel hele hoge snelheden en dat is denk ik ook voor smartphones echt een goede vooruitgang, lage latency. Ja, want daarmee kun je dus hele interessante dingen gaan doen. Bijvoorbeeld, als de latency maar kort genoeg is, zou je bij wijze van spreken je smartphone als het ware als een dom apparaat kunnen gebruiken en de echte berekeningen dus ergens anders laten uitvoeren. Ja, want je ziet bijvoorbeeld dat ook gaming providers en streaming gaming providers, dat die ook zeggen met 5G kunnen we dat echt gaan doen. Want 5G belooft afhankelijk van de implementatie latencies van rond 1 milliseconde. Waarbij het bij 4G toch al snel over 50 milliseconden hebt. Mm-hmm. En dat is natuurlijk, dat is voor meerdere toepassingen interessant. Wellicht ook zelfs toepassingen die we nu helemaal nog niet kunnen bedenken. Ja, je ziet dan altijd op die beurzen zijn fabrikanten dan bezig met het doen van operaties op afstand. Waarbij dan de chirurg met zijn smartphone in de hand de operatierobot aanstuurt. En dat soort technologische vergezichten zou je kunnen zeggen. Maar het kan zeker toepassingen hebben. En veel van die toepassingen, ja, dat zeggen ze daar ook op die beurzen. Dat weten we gewoon nog niet. Dat moet maar blijken. Ja, en dat is eigenlijk altijd met op het moment dat er nieuwe technologie komt. We kennen eigenlijk allemaal die oude quote van heel veel van 640 kb is voor iedereen genoeg. Nou, dat is ook niet helemaal waarheid gebleken. En op een gegeven moment weten we ook, zeker ook met bandbreedtes van thuis internetverbindingen, op het moment dat er meer bandbreedte is, gaan we die gebruiken. Op het moment dat net voor het eerst broadband kwam, kon niemand zich bedenken dat we 4K Netflix nu allemaal streamen. En dat soort bandbreedte slurpende toepassingen, die komen gewoon zodra de bandbreedte er is. En dat zal ook voor mobiel ongetwijfeld weer gaan gelden. Ja, een ander voordeel van 5G, hè, want het is dus sneller, dat is maar één facet van wat 5G kan bieden, is dat je bijvoorbeeld ook met veel meer toestellen tegelijk op één punt kunt staan. Kijk, je ziet bijvoorbeeld nu met 4G, dat als je bijvoorbeeld met z'n allen op één station staat. Ja, als je met z'n allen op een festival bent. Op een festival natuurlijk, ja. Dat het dan gewoon problemen krijgt, de verbinding, omdat er te veel gebruikers op één bepaalde... Ja, en gewoon omdat 5G in de basis anders werkt, zou dat gewoon meer geschikt moeten zijn voor meerdere mensen die veel data tegelijkertijd gebruiken. Maar dat is wel een klein beetje een vergezicht. Want ook de volgende vraag, die haakt daar misschien een beetje op in, dat is de vraag van Thomas, die vraagt, is het nu al slim om een 5G-telefoon te kopen, of kan ik beter wachten tot volgend jaar? Ja, dat kan je natuurlijk op meerdere manieren aanvliegen. Ik zou zeggen, als je een nieuwe telefoon nodig hebt en het zit erin. En je koopt een high-end telefoon, het zit erin. Kan je het beter mee hebben. Maar om nu specifiek nu al een telefoon vanwege 5G te gaan kopen, daar kan je afvragen of dat echt de moeite waard is. Nou kijk, het is aan de ene kant zo. In andere Europese landen, bijvoorbeeld in Engeland, daar heb je wel op bepaalde punten al 5G. Het punt is alleen, in Nederland hebben wij dat dus nog niet. Omdat hier die frequentie die was in gebruik voor defensiedoeleinden. In een deel van Nederland althans. Ja. Dus die frequenties zijn gewoon nog niet geveild. Moet nog gaan gebeuren. En daardoor dat hele netwerk moet dus nog worden opgezet. Dus als je hier nu een 5G-telefoon koopt, ja leuk, maar je hebt er alleen nog niks aan. Nee, dus er zitten natuurlijk wel, voor eind juni zit de herveiling van de bestaande frequenties die voor 4G gebruikt worden erin. Die gaan geveild worden voor eind juni. Die kunnen deels ook voor 5G ingezet worden. En T-Mobile zegt bijvoorbeeld al dat ze dat gaan doen. Dus die kan bij T-Mobile al een 5G-abonnement gaan nemen dit jaar. Maar goed, dat zijn allemaal relatief lage frequenties waarop het voordeel van 5G eigenlijk nauwelijks tot ze wegkomt. Hè. We hebben het echt over die
hoger dan 6 gigahertz, dus eigenlijk over 24 tot 100 gigahertz frequenties, die millimeter waves zoals dat dan heet, waar echt de grote winst in gaat zitten. Ja, zoals het er nu naar uitziet in Nederland duurt het tot eind 2022 voordat dat überhaupt verdeeld gaat worden en in de lucht zal zijn. Hm. En daarnaast nog een ander ding, is het slim om nu al een 5G telefoon te kopen? Nou, je zult ook in veel gevallen niet anders meer kunnen. Want makers van high-end SoC's hebben nu gezegd, je moet gewoon altijd een 5G-modem bij ons nieuwste high-end model hebben. Dus ja, dan kun je gewoon niet anders. Het is eigenlijk net een beetje zoals bij televisie zien. Als je gewoon een toffe televisie wil hebben, is die automatisch 4K Full HD bestaat gewoon niet meer. Koppelverkoop als het ware. En dus als termoeting, zeker in de loop van dit jaar en zeker naar volgend jaar toe zal het zo zijn. Dat koop je een high-end telefoon waar met alles erop en eraan, dan is 5G onderdeel van die bundel. Ja. Expansion dan, die vraagt, waarom zijn er geen praktische telefoons meer die bijvoorbeeld een toetsenbord hebben en die je met één hand aan de randen kan vastpakken zonder het scherm aan te raken? En ik denk met dat laatste dat hij bedoelt, dus telefoons waarbij die geen gecurved rand hebben, waarbij het scherm dus niet om de rand heen vouwt. Want dat is inderdaad wel een trend die we zien. Ja, het ziet er wel fraai uit altijd. Het is een beetje, kijk, de fabrikanten proberen daarmee om de illusie te wekken als het ware dat van de voorkant dat de telefoon helemaal geen schermranden heeft. Ja, of het vrij is dus overigens, ik vind het zelf helemaal niet vrij, maar dat is persoonlijk. Ik wil zelf echt een telefoon met een plat scherm, maar ben ik wellicht een beetje een outlier in? Nou, misschien ook omdat je, kijk, het is misschien niet praktisch. Daar ben ik zeker mee eens. Kijk, als je een deel van je content valt gewoon over de randen en als de telefoon, de software daar niet goed voor geoptimaliseerd is, ja, dan krijg je gewoon vertekeningen. Ja, je krijgt kleurverschuivingen en dat soort dingen. Daar kan ik heel slecht tegen. Ja. Maar om in antwoord op die vraag, ja, ze zijn er wel. Er zijn nog steeds genoeg telefoons met een plat scherm. En ook, nou ja, als je echt een praktische telefoon wil, hè, kijk naar een rugged model bijvoorbeeld. Ja, dat is echt een koelkast in vergelijking dus met een normale high-end telefoon. Maar hij heeft wel een punt. Op het moment dat je dus echt een high-end telefoon wil, dan zit je wel steeds meer vast aan een scherm met bijvoorbeeld aflopende randen. Vaak wel, niet altijd. Bijvoorbeeld Apple heeft het niet. Ja, de iPhones hebben nog steeds platte schermen. Wat ook bijvoorbeeld de Samsung Galaxy S20, die heeft nog steeds wel een beetje een afgrondscherm, maar minder al dan vorig jaar. Ja, Samsung komt er wat op terug. Hè? Die maakt de hoekjes iets minder afgerond. Waarschijnlijk ook omdat ze hebben gezien dat het praktisch nut toch niet zo heel erg hoog is, om het zo maar te zeggen. Nee. Een ander ding wat in deze vraag trouwens aan bod komt, dat is waarom zijn er geen telefoons met een los toetsenbord? Ja, dus ik denk dat die BlackBerry-achtige toetsenborden dan bedoelt gewoon echt een fysiek toetsenbord onder je scherm. Ja, nou dan moet je snel BlackBerry gaan kopen, want TCL gaat ermee ophouden. Maar nee, waarom niet? Het voegt gewoon complexiteit en kosten toe aan telefoon, dikte ook. En het maakt je scherm natuurlijk kleiner en mensen willen met name, dat blijkt toch gewoon uit wat mensen daadwerkelijk kopen. Een groot scherm is gewoon voor veel mensen belangrijker dan een fysiek toetsenbord met echt die fijne haptische feedback die dat levert. Zeker jongere generaties kunnen natuurlijk echt als een malle gewoon typen op onscreen toetsenborden. Die zijn hier gewoon letterlijk niet anders gewend meer. Ja, en een voordeel van onscreen toetsenborden is ook dat je gewoon het toetsenbord helemaal aan je eigen wensen kunt aanpassen. Ja, als jij een iets andere indeling prefereert, nou ja, dat heb je zo geregeld. En met een fysiek toetsenbord is het natuurlijk niet te doen. Nee, dus eigenlijk, dan zit je gewoon vast aan wat er is. Ja. Eran 1977 dan, die vraagt, welke telefoon moet je kopen als je hele goede foto's wil nemen of video wil opnemen voor onder de 1000 euro? Nou ja, onder de 1000 euro is het gelukkig een vrij groot segment, want een heleboel telefoons vallen daaronder. En vrij goede, laten we met foto's beginnen. Daar valt eigenlijk heel veel te kiezen. Want dat is nog wat beter dan met video. De keuze daarin is nog wat ruimer. Er valt ontzettend veel te kiezen. Nou, dan zou je voor onder de 1000 euro, nu tenminste op dit moment, makkelijk een high-end telefoon van vorig jaar kunnen kopen. Want die zijn natuurlijk behoorlijk in prijs gedaald. Begonnen op zo'n 1000 euro, zitten nu rond de 600 euro. Bijvoorbeeld de Galaxy S10 Plus, de Huawei P30 Pro. Dat is een telefoon die bijvoorbeeld in het donker heel goed doet. Ja. Ja, qua video ligt het denk ik iets genuanceerder. Daar zijn ook steeds meer telefoons die echt wel goed zijn in 4K video. Maar je ziet bij mensen die semi-professioneel video opnemen met smartphones, dat er eigenlijk altijd naar iPhones wordt gegrepen. Dus bijvoorbeeld een iPhone 11 is prima al voor onder de 1000 euro te krijgen. Ja. En daar wil je dus zowel goede, want dat is ook een prima fotocamera. Dus ik zou zeggen, wil je en goede 4K video en foto, dan is een iPhone 11 gewoon een goede keuze, denk ik. Ja, zeker dus als het aankomt op die videokwaliteit. Nou, dat zien we ook in de test. Dynamisch bereik is heel erg goed, de stabilisatie is heel erg goed. Voor video maken is dat vooral een hele goede keuze. Ja, dus wat dat betreft kan je daar allround voor beeldcreatie mee uit de voeten. Dan wel aardig, we kregen een heel aantal vragen binnen over accu's en over laden. En ook daarvoor geldt weer dat een aantal waren echt heel specifiek. Terwijl andere waren wat breder interessant, denken wij. Dus daar gaan we even naartoe. Ben die vroeg, wat is beter voor de accu van een telefoon? Continu aan de lader, altijd helemaal leeg laten lopen of iets daartussenin?
nou ja, telefoonaccu's, dus lithiumaccu's. Ja, die vinden het eigenlijk niet leuk om helemaal leeg of helemaal vol te zitten. Nee, daar kunnen we mee beginnen. Ja, dus dat is belangrijk. En je ziet ook bijvoorbeeld in bepaalde telefoonsoftware zit een optie om de telefoon bijvoorbeeld tot 80% vol te laten laden. Ja, dan top je hem dus niet helemaal af. Want nogmaals, dat is voor het chemische proces in de accu gewoon niet helemaal goed. Helemaal leeg is heel slecht, maar helemaal vol is ook niet bevorderlijk. Laten we wel duidelijk zijn dat helemaal leeg en dan zeker langere tijd helemaal leeg is echt slecht voor lithium-ion of lithium-polymer accu's. Maar helemaal vol is ook niet fijn. Dus heb je zo'n functie, ja, dan kan je daar prima gebruik van maken. Ja, en als je dat natuurlijk niet hebt, want ik heb het natuurlijk voor de duidelijkheid over een functie dat het automatisch doet. Soms ook op basis van, ja, wat ze dan zeggen, AI, om te bepalen wanneer jij dat het best kunt gebruiken. Kun je hem natuurlijk ook zelf van de lader halen als die ongeveer de 80% aantikt. Ja, dan moet je geen snellaadtelefoon hebben, want dan moet je ook een paar minuten kijken wanneer die er is. Maar het is technisch gezien een optie. Dan nog een vraag van Erik. Die vraagt, is opladen via de sigarettenaansteker in de auto slecht voor de smartphone-accu in verband met piekspanningen bij het starten en uitzetten van de motor? Ja, je ziet inderdaad met name op het moment dat je een auto start, dat de spanning van het boordsysteem vaak even dipt naar ver onder de 12 volt en daarna soms weer wat omhoog eroverheen piekt als het ware. Maar eigenlijk is niet zomaar te zeggen dat dat per definitie of dat slecht is of niet, want het hangt heel erg af van de adapter die je weer gebruikt. Ja, het hangt deels af van de condensatoren die natuurlijk in die adapter zitten. Kijk, een hele goedkope en ja, niet zo slimme adapter, die zal die piek dus doorgeven aan de telefoon. Heb je een betere adapter, dan is dat niet noodzakelijk het geval. Ja, wat je al zegt, het is een combinatie van de elektronica in zo'n adapter. Dus die zorgt voor de omzetting van 12 volt boordspanning naar 5 volt van de meestal USB-aansluiting die je hebt. Als ook inderdaad van dingen als condensatoren die erin zitten om eventuele kleine korte spanningsdippen op te vangen. Dus ja, koop er niet eentje van €1,5, maar neem een beetje een fatsoenlijke. Ja, zoals altijd wel aan te raden is natuurlijk bij dingen met een stekker, adapters, ja, dat is dergelijke. Ja, dan nog een vraag over snellader van Barry. Die vraagt, wat is jullie mening over snelladen? De een zegt dat het slecht is voor de levensduur van de accu, dat hij de levensduur dus verkort. De ander zegt dat het niks uitmaakt. Nou, wat je vooral niet wil is dat een accu te warm wordt. En nu, nou kijk, als je kijkt naar verschillende snellaadtechnieken, want dat is ook nog een ding. Er zijn verschillende van die technieken op de markt die batterij zo snel mogelijk weer vol krijgen. Ja, je hebt zeg maar gechargeerd. Je hebt technieken die eigenlijk gewoon zo snel mogelijk gewoon heel veel stroom er doorheen duwen. En dat op een redelijk domme manier doen. Maar je hebt ook slimmere methodes waar bijvoorbeeld cellen los worden aangesproken en waardoor dat dus wat slimmer gebeurt. Ja. Maar het is inderdaad wat je zegt. Ezelsburgertjes, eigenlijk wordt je telefoon heel erg heet, dan weet je dat het over het algemeen niet zo heel erg goed voor de levensduur van je accu zal zijn. Dat is in het heel kort, denk ik, waar we het over hebben. Ja, ja, en sowieso, kijk, veel van die technieken hebben natuurlijk ook wel beveiliging, zodat het ding niet te warm kan worden. Hè? Want ja, als het echt te warm wordt, dan is het ook gewoon een beveiligingsrisico. Ja. Ja, tegelijkertijd, er is natuurlijk een bepaalde grens tussen echt gevaarlijk en misschien niet bevorderlijk voor de levensduur. Ja, en ik denk dat je ook jezelf moet afvragen of het altijd belangrijk is om snel te laden. Ik weet van mezelf, als ik naar mezelf kijk, ik heb een snellader in mijn auto. Dat als ik ergens heen onderweg moet en mijn telefoon is bijna licht, dat ik hem echt even snel bij kan laden voordat ik aan mijn bestemming aankom. Maar naast mijn bed, 's nachts, heb ik gewoon een langzaam lader. Want als ik naar bed ga, dan heb ik 7, 8 uur om mijn telefoon op te laden. Dus hoeft die voor mij echt niet in 1,5 uur weer vol te zijn. Dus is het prima om dan een langzaam lader in te zetten, waardoor je telefoon dus gewoon echt helemaal niet warm wordt. En ik heb dan zoiets van, ja, baat het niet, dan schaadt het in ieder geval ook niet. Nou ja, voor mij hetzelfde. Je ziet bepaalde merken die, nou ja, min of meer bewust niet kiezen voor om echt hele snelle laders bij hun telefoons mee te leveren. Om dus, nou ja, zeggen zij dan, de levensduur wat te verlengen. Ja, nou, het is moeilijk om eenduidig te zeggen, snelladen is altijd slecht, want dat hoeft niet per se zo te zijn, maar het zal in ieder geval de levensduur niet verlengen. Daar kunnen we, die stelregel kunnen we wel meegeven. We gaan dan weer naar de laatste vraag. En dat is eigenlijk wel een leuke van Ali. Die vraagt, wat is jullie persoonlijke favoriete telefoon van 2019, 2020? 2020 pas net begonnen natuurlijk. Nou, als ik kijk naar welke ik echt het leukste vond, dan kan ik toch zeggen de Asus Zenfone 6. Dat was een toestel, ja, we hebben hem zelf hier op de redactie gekregen. Maar niet in Nederland te koop geweest? Nee, inderdaad. Een paar weken daarna is Asus zeg maar uit Nederland vertrokken. Gewoon grappig cameraatje zat erop dat zo kon flippen. Nou, je moet de video nog maar eens terugkijken. Ja, die kwam echt zo achter vandaan. Ja, en ook een hele grote accu is natuurlijk ook altijd voordelig. Maar dan van telefoons die we wel in Nederland konden kopen het afgelopen jaar? Nou, ik had het volgens mij net al even over de OnePlus 7 Pro. Dat is een toestel, ja, dat is voor mij eigenlijk net te groot. Maar ik vond het wel een hele fijne software hebben. Gewoon een fijn toestel, behalve dat het eigenlijk te groot was. Nou, en toen kwam OnePlus dus met de OnePlus 7 T Pro. Dat eigenlijk heel veel van de hardware had die de 7 Pro ook had. Bijvoorbeeld ook dat scherm met 90 hertz. Ja.
Maar dan dus op een klein formaat. Ja, nou, als ik voor mezelf spreek, ik denk, en het is niet per se de allerbeste telefoon van het jaar, want hij is ook vrij veel in het jaar gelanceerd, maar de P30 Pro van Huawei vond ik zelf echt een indrukwekkende telefoon. Hè? Deels door die periscopische opgevouwen camera die erin zat, waardoor je heel goed zoombereik haalde. Mm-hmm. Maar ook de enorme lichtgevoeligheid in donker, waardoor je gewoon in situaties waarbij je als mens vrijwel niks zag, die camera toch foto's kon maken, dat was echt verbluffend. Nou, het blijft een soort magisch trucje. Dat je dan, het blijft een soort magisch trucje. Dus ik vond dat zeker in de eerste helft de meest indrukwekkende telefoon van het vorige jaar. En ja, er zit voor dit jaar ook weer van alles aan leuks aan te komen. Want als je bijvoorbeeld naar dit jaar kijkt, dan denk ik dat telefoons zoals de Flip, hè, is nog niet helemaal een product wat je aan iedereen kan aanraden, maar dat geeft wel een beetje aan wat we dit jaar kunnen gaan verwachten. Ja, ook echt leuk om te zien dat dus echt innovatie weer zit in de vormfactor van die toestellen. Net hadden we het even over toetsenbordjes op telefoons. Ik bedoel, dat had je een paar jaar geleden. En toen werden alle telefoons een rechthoek met een scherm erin. Ja, en nu een paar jaar geleden hadden we ook klappende telefoons. Die komen ook weer terug. Ja, dat komt weer terug. Dus dat je ook naast klaptelefoons telefoons hebt die eigenlijk naar de zijkant openklappen als een soort grote tablet worden. Ja, dus ouderwets wordt wat dat betreft weer nieuwerwets. Tot zover deze kijkersvragen. Vond je deze video leuk? Geef ons dan een like op ons YouTube-kanaal. En als je daar dan toch bent, abonneer je dan meteen. Want dan krijg je elke maandag, woensdag en vrijdag nieuwe video's in je timeline. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer.